hebben wij ook alles meegemaakt. Ja, het is inderdaad heel aangrijpend als je dat ziet. Ook hier is het hele dak, het middenschip en het dwarsschip is helemaal weggebrand. Onze kantine die is gezonder geworden dan dat die voorheen was. Zo zijn er bijvoorbeeld broodjes gewijzigd van wit naar bruin. Wat heb je te pakken? Handtekeningen. En weet je van wie? Nee. Welkom bij het Rijnmond Nieuws. Het is vandaag de dag van de gezonde schoolkantine. Kijk, frikandellen en roze koeken zijn natuurlijk heerlijk, maar steeds meer scholen in onze regio gaan op de gezonde tour. En ik ga straks een kijkje nemen in zo'n gezonde schoolkantine, maar dat zie je zo. Nu eerst het nieuws uit de rest van de regio. Twee 17-jarige jongens uit Rotterdam en een 14-jarige jongen uit Schiedam zijn vanochtend opgepakt. Ze zouden betrokken zijn bij een reeks groepsverkrachtingen. De slachtoffers zijn tussen de 12 en 16 jaar oud. Ze werden misbruikt in kelders en schuren van woningen in Rotterdam-West. In november deed de politie ook al onderzoek naar zedenmisdrijven in de omgeving. Het onderzoek duurde lang omdat de slachtoffers het moeilijk vonden hun verhaal te doen. 15 april 2019 gaat bij de Fransen de boeken in als de dag dat de ziel van Parijs, de Notre-Dame, in vlammen opging. In Rotterdam gaan de gedachten terug naar 14 mei 1940... De Sint-Laurenskerk stond toen, net als de Notre-Dame, in de steigers en vatte vlam toen het centrum van Rotterdam in brand stond. Moet je toch gelijk denken aan, dat hebben wij ook al eens meegemaakt. Ja, het is inderdaad heel aangrijpend als je dat ziet. Ook hier is het hele dak, het middenschip en het dwarsschip is helemaal weggebrand. De toren en de muren zijn blijven staan, wat je een beetje ook al in Parijs ziet gebeuren. Ja, iedereen is geschokt. Dat is natuurlijk en meteen van, ik hoop dat dat in Rotterdam niet nog een keer ook gaat gebeuren. Ja, dat is natuurlijk iets waar wij ons dagelijks mee bezig zijn. Het voorkomen van dit soort dingen. En dat, kijk, kerkbranden, dit soort grote branden komen gelukkig niet heel vaak voor. Er zijn eigenlijk maar drie oorzaken. Blikseminslag, kan iedereen zich voorstellen. Kortsluiting en dakwerkzaamheden. Ja, dat is gisteren in Rotterdam blijkbaar noodlottig geworden. Dit is tankstation De Vink langs de A20 bij Nieuwekerk aan den IJssel. Voorlopig kun je daar niet tanken, want vannacht is een auto de winkel binnengereden. De schade wordt geschat op tienduizenden euro's. Niemand raakte gewond. De medewerkster van het tankstation hoorde rond 2 uur een enorme klap en zag daarna een auto in de shop staan. De 4 inzittenden gingen er direct vandoor. 2 van hen werden achter het tankstation aangehouden. De andere 2 zijn iets verderop in de kraag gevat. Het gaat om mannen van 20, 21 en 23 jaar oud. Ze komen allemaal uit Gouda. De politie onderzoekt de auto om erachter te komen wie er heeft gereden. De aangehouden mannen willen dat namelijk niet zeggen. Als het aan een ruime meerderheid van de gemeenteraad ligt, mogen alle winkels in Rotterdam per juli ook op zondagochtend open. Nu is dat alleen nog zo in het centrum. En dat vinden de initiatiefnemers D66 en DENK oneerlijk. Nou, als je het hebt over gelijkheid voor alle ondernemers en profijt hebben van een regel die bestaat en Rotterdam als in zijn geheel als recreatieve toeristische trekpleister gezien zou kunnen worden, dan vind ik dat er sprake is van ongelijkheid. In winkelcentrum Keizerswaard in Rotterdam-Zuid staan de ondernemers nog niet te springen om open te gaan. Al zou John de Haan het wel willen. Nee, het leeft hier echt niet. Nee, er zijn te veel winkeliers die de zondag rust willen. Dat is natuurlijk ook te respecteren, maar ja. Het is voor ook wel kleine ondernemers van mogelijkheid om meer omzet te genereren. Ja. Voor mij hoeft dat niet. Want ik vind de economie nog steeds meer een 24-uurs economie. En ik denk dat je met 6 dagen in de week het wel af kan. Die ruimte moet er zijn voor de ondernemer. En dat die ondernemer ook de vrijheid heeft om wel of niet open te gaan. Er komt ook landelijke wetgeving ten aanzien van het verplichten van ondernemers door verhuurders. Nou, en daar moeten we als gemeente zeker voor waken dat dat in Rotterdam niet gaat gebeuren. Dit moet juist een positief initiatiefvoorstel zijn waarbij de ondernemer gestimuleerd wordt en de ruimte krijgt om te ondernemen. Morgen spreekt een commissie van de gemeenteraad over het voorstel en volgende maand zal een grote meerderheid het voorstel steunen. Het is vandaag de dag van de gezonde schoolkantine. De frikandellen, die worden ingewisseld voor bananen. En de roze koeken voor radijsjes. Zo ook hier op het praktijkcollege Rotterdam-Charloes. Waarom is het nodig dat een kantine op school gezond is? Nou, tegenwoordig drinken en eten de jongeren steeds meer ongezonde eten en drinken. Met heel veel suiker daarin. Veel wit brood werd hier gegeten. Vette worst. En daar wilden wij verandering in brengen. En welke verandering hebben jullie dan aangebracht?
Onze kantine die is gezonder geworden dan dat die voorheen was. Zo zijn er bijvoorbeeld broodjes gewijzigd van wit naar bruin. Onze broodjes hebben meer granen en zo. Tosties die worden voor de helft belegd met een bruine en een witte boterham. Een watertap hebben we aangeschaft. We hebben een poster hangen met het aantal suikerklontjes per frisdrankpakje of blikje. Oh, dus geen Red Bull meer en zo en cola? Nee. Die hebben we helaas niet meer. Is er dan helemaal niks meer lekkere vette hap te verkrijgen hier? Ja, we hebben af en toe nog wel wat lekkers. Bijna elke vrijdag hebben we dan hamburger uit de oven. Het gaat erom dat de leerlingen wat bewuster kunnen kiezen. En dat de gezonde producten wat goedkoper worden. Wat makkelijker en toegankelijker voor de leerlingen zijn. Dit vind ik nou niet echt heel gezond eruit zien, dit toch? Nee, eigenlijk niet. Nee, maar ja, dit is wel een gezonde kantine. Ja. Moeten we dat niet afschaffen dan? Nee. Ook minder kaas, minder belegd en zo gaat erop. Voorheen ging er lekker veel beleg op, lekker dik belegde broodjes. En dat is nu minder. Nou, we zijn opgegaan voor de gouden kantineschaal. En die hebben wij onlangs bemachtigd. En dat ga je natuurlijk gewoon zo houden, mag ik hopen. Ja, zeker. We gaan gewoon over een aantal jaar weer opnieuw op voor de schaal. Ieder jaar doen we weer mee. Toos de Groot uit Rotterdam verkoopt tientallen schilderijen van haar wijlen echtgenoot Karel de Groot. De stukken worden tot het einde van het jaar tentoongesteld in Rotterdam-Vrijwijk. Alles gaat in de verkoop, ja. Hoe lang geleden is uw man overleden? Hij is overleden op 25 november 1993. En elke expositie probeer ik zoveel mogelijk te beginnen op de 27e zijn geboortedag. Mm. En de 25e zijn laatste dag dat hij geleefd heeft. Ja. En u zegt nu na 25 jaar? Het is genoeg. Het is genoeg. Ja, nu mag het de wereld in. Dan gaat hij zijn werken verkopen. Ik kan me ook voorstellen misschien dat het ook voelt als dat laatste draadje doorknippen. Nee. Nee? Nee. Dat draadje wordt nooit doorgeknipt. Nee, echt niet. Dat kan ook niet. Zometeen meer over Toos en Karel de Groot na het nieuws in Onze Man op Zuid. Nee, maar het is echt prachtig werk. Je krijgt ook heel veel liefde van de kinderen terug. Het is niet altijd roze geuren maneschijn, maar dat is met biologische kinderen ook niet zo. Maar het is... Wij vinden het prachtig. Aan deze keukentafel van Piet en Annemarie Schep uit Barendrecht zijn de afgelopen 10 jaar heel wat pleegkinderen aangeschoven. Al hadden ze destijds wel wat twijfels of ze het moesten doen. De twijfels of ik het wel kon, of ik het wel aan zou kunnen, of ik het wel... En ik ander kind lief kon hebben. Maar dat is allemaal goed gekomen. Ja, ja, maar ook de vragen die tegelijkertijd opkomen van... Oké, maar wat brengen ze dan met zich mee? En ben ik mans genoeg om dat te tackelen? En daarbij hebben we dan heerlijke pleegzorgwerkers achter ons staan... die als vraagbaak opdienen waar je vragen kwijt kan. In 2018 bijvoorbeeld hebben wij 1600 kinderen een mooie plek kunnen geven... voor een korte of een langere periode in een pleeggezin. En ook dit jaar, ja, met nog meer gezinnen kunnen we nog meer kinderen helpen. Er zijn echt wel tientallen kinderen die een plek in een pleeggezin nodig hebben op dit moment. Ja. Realiseer je dat je het verschil kunt maken in het leven van een kind? En nogmaals, als je een hart hebt en je hebt een plekje in je huis, doe het. Kijk, je moet bewust zijn dat je het energie kost. Je moet ook energie insteken. Maar dan krijg je ook, nou, ik zou wel zeggen, energie in kwadraat terug. Dat meen ik echt serieus. Ja, beginnen we met je koffiemolens. Er zijn wat verschillende modellen in, vandaar dat hier ook verschillende hangen. Wat ook wel leuk is, dat is het zandzeep soda hier in de hoek. Nou, koffie, thee, suiker. Die heb ik in momenteel voorradig in 8 verschillende kleuren. Toegegeven, het is een uit de hand gelopen hobby. Begonnen met 1 petroleumstelletje. Gekregen uit de inboedel van een overleden buurman. Aan het eind van de rit, hij mijn kleinzoon ooit geteld, dan had ik er 280. Dus dat was natuurlijk verschrikkelijk veel. Van alleen het petroleumstelletje? Alleen petroleumstellen, 280, ja. Van het een kwam het ander. Hij gaat spullen opkopen, marktplaats afschuinen en breidt zijn verzameling uit met emaille keukenservies, zinken emmers en kulse potten. Maar dan is zoiets is echt oud. Dat deze vroeger de kolen in met een schep erbij en werd ze zo in de kachel gegooid. In zijn aardappelschuur had hij alle ruimte. Maar op de andere locatie had ik dus volop ruimte, dus dat was eigenlijk geen probleem.
Nu is hij gepensioneerd en kleiner gaan wonen. En dus moest hij op zoek naar een alternatieve plek. En dat is een stuk kleiner uitgepakt. Omdat ik niet helemaal wilde stoppen en ik hier terecht kon in dit kleine gebouwtje, vond ik het toch wel leuk om nog wat te doen. Dus vandaar dat we het hebben ingericht. Ik vind het eigenlijk toch wel leuk. Zijn hobby kan hij voortzetten. En aanstaande zaterdag is de eerste verkoop van de vintage spullen in het kantoortje van een koelhuis in Nieuwe Tongen. Patiëntjes van het Sophia Kinderziekenhuis in Rotterdam konden vandaag losgaan op hun helden. De selectie van Feyenoord. Vragen stellen, selfies maken, spelletjes doen, alles kon. Ze zeggen allemaal, wat heb jij hier, wat heb jij daar? En dan zeg ik, ja, ik ben geopereerd aan mijn hart. Maar je kan wel springen? Ja. Nu ben ik hier omdat ik iets aan mijn rug heb, dus ik moet een brace. Ja. Maar je bent hier ook voor wat anders? Ik wist niet eigenlijk dat Feyenoord kwam, maar toen ik dit zag was ik wel blij. Ja, je komt dingen tegen wat je niet tegenkomt. En ja, door onze aanwezigheid kun je hun laten lachen en plezier laten hebben. Dus dat is het belangrijkste. Ook voor ons is het heftig, maar het is ook weer een makkelijke manier om die kids een mooie dag te bezorgen. Wat heb je te pakken? Handtekeningen. En weet je van wie? Nee. Naast de spelersontmoeting van vandaag organiseert Feyenoord ook de Sophia-wedstrijd. Honderden patiëntjes van het Sophia Kinderziekenhuis mogen dan een thuiswedstrijd van Feyenoord bijwonen. Een actie die omarmd wordt door supporters. En dan komen ze altijd één keer per jaar komen ze dat bij ons overhandigen. En dat is deze prachtige dag hier in het Sophia Kinderziekenhuis. Het is nu 30.000 euro geworden en 606 euro. Ik doe daar zelf ook nog 5.000 euro bij. Wow! Klappen, klappen. Peter Blanchet is de nieuwe directeur van Rotterdam Topsport. Vanmiddag werd hij aangesteld als opvolger van Hans den Oudendammer, die 1 september vertrekt. De voormalige volleyballer komt uit Voorburg, maar is geen onbekende in het Rotterdamse. Zo was hij jarenlang coach van Ortek Nesselanden. En ook als bondscoach had hij vaak met Rotterdam Topsport te maken. Ja, prachtig om hier te zijn en het voelt ook wel als thuiskomen. Als je hier in het topsportcentrum 8 jaar lang hebt mogen werken, dan kunnen er nog wel een paar jaartjes bij. Welke ambitie heb jij jezelf? Het is nu nog heel vroeg om al gelijk te zeggen, ja, we gaan dit doen of we gaan dat doen. Ik laat het eerst op me afkomen. We gaan de komende maanden ook benutten om wat ingewerkt te gaan raken. Er zijn natuurlijk een hoop dossiers die hier allemaal spelen. Het gaat niet alleen over de topsport, maar het gaat ook om het gezicht van de stad. Het gaat om de evenementen. Er is een hele mooie batterij aan partners betrokken bij Rotterdam Topsport. Gun me even de tijd om me dat goed eigen te maken. En dan zullen we ongetwijfeld daar verder mee komen. Topsport en de stad, ja, daar gaat het natuurlijk wel om. Dit was het Rijnmond Nieuws. Ga voor meer nieuws naar rijnmond.nl of kijk in onze gratis app. Nu het weer met Ed Aldus en daarna onze man op Zuid. En ik zie u volgende keer weer. Tot ziens.